We gaan praten over Egypte. En dat doen we omdat er gisteren verschrikkelijke rellen waren in een Egyptisch voetbalstadion. Trieste balans, 74 doden. Maar zijn er nou echt wel voetbalrellen of zit daar iets anders? Bijvoorbeeld iets politieks achter. Daarover praten we met onze eigen politicoloog en commentator als het over Egypte gaat, Monique Samuel. Ja, en voetbaltrainer Cor Pot zit er ook, want nu trainer van Jong Oranje. Maar u was coach van Al-Masri, hè? El-Masri. Ja, dat... sorry. Al-Masri. Ja, want daar bent u de fan van, als ik het... Nee, van Al-Ahli. Oh. Een andere club. Gaan we alweer. Voetbal, maar twee voetbalclubs, die kun je al niet uit elkaar. Ja, en die hebben ruzie met elkaar. Ja. Goed, u bent half Egyptisch, half Nederlands. Het is maar net waar de wind vandaan komt. Maar u bent wel fan van die andere club. Heeft u de voetbalwedstrijd eigenlijk ook gezien, of niet? Ik heb de hele voetbalwedstrijd niet gezien. De laatste stukje natuurlijk. Ja. En het was verbaaswekkend om te zien hoe de politie daar stond. Juist om de supporter tegen te houden. Ja. Maar ze lieten het juist toe. Ja. Laten we kijken, want het gaat natuurlijk helemaal niet meer over voetbal. Maar het gaat over wat er daarna gebeurde. Maar de sfeer gaan we straks ook met jullie beiden als ervaringsdeskundigen van die clubs bespreken. This is how it all happened on live television. As the game ends, fans from the victorious Port Said team flood the pitch. The Cairo team flee for their lives. But many of the Cairo fans were not so lucky. As they try to flee, they are overrun, beaten, bludgeoned and stabbed. Today, the blood-smeared seats tell of the brutality of the attacks. The piles of shoes show where bodies were crushed against locked gates. These were the extraordinary scenes at Cairo railway station early this morning as the train carrying survivors and the dead from Port Said pulled in. The head of Egypt's military junta met with shaken players from the Cairo team. He promised the culprits will be found and punished. There are still protests taking place in Tahrir Square tonight. We understand that tear gas has been fired in the last half hour or so. Ahmed, je bent ook behalve fan politieman. Hoe kijk je naar jouw collega's daar in Egypte op dit moment? Nou, ze hebben hun werk niet goed gedaan. Ze stonden juist in een linie om supporters die het veld oprennen tegen te houden. Maar ze hebben het toegelaten. Ze hebben zelfs een opening gemaakt voor de supporters om het veld op te rennen, om te gaan. Ja, we hebben dat even apart gezet qua filmpje. En dan kunnen we goed letten op waar die politieagenten staan. Hoe zij de supporters langs zich laten gaan. Hoe ze nog wel even proberen om de voetballers in elk geval nog te beschermen. Maar dat is het dan ook. Zodat je haast gaat denken aan opzet. Laten we even kijken. Ja. By the video it appears that the police who were there just stood by as the violence happened. Now, the government says it's going to form an urgent investigation committee to look into the violence. Parliament will be meeting Thursday in an emergency session. Now, we've heard from leaders of the Muslim Brotherhood accusing elements of the Mubarak regime of involvement in the violence. However, many of the football fans are accusing the military-led government of simply not providing the security necessary for this kind of game. Voordat we nou heel diep gaan kijken wat er allemaal precies is gebeurd, moeten we misschien nog even aan de oppervlakte blijven van de sfeer in voetbalstadions zoals daar in Egypte. Cor Pot, die kent u. Ja. Is het daar agressief? Kan het daar oplaaien? Ze zijn licht ontvlambaar, ja, de mensen daar. Ja. Dat heb ik wel, het is voor mij al 18 jaar geleden dat ik daar geweest ben. Maar dat was toen al behoorlijk aan de gang. Dat was deze club, hè? El-Masri, ja. En ook hetzelfde stadion? Nee, wij speelden onze thuiswedstrijden in Caïro, omdat het stadion werd gerenoveerd voor een WK onder 17. En dus wij speelden de wedstrijd tegen El-Ali. Ja. Wij verloren die wedstrijd met 3-0. We stonden bovenaan toen en we verloren met 3-0. Keeper was omgekocht, die heeft ook nooit meer gespeeld daarna. En, toen die liet gewoon ballen door terwijl hij had kunnen pakken? Ja, dat was echt ongelooflijk. Ja, goed, dat maak je dan mee. Ja. En toen kregen we echt zulke bakstenen, die werden gewoon naar de bank gegooid. Gelukkig zat er nog een Sinterman tussen, dus ze haalden het net niet. Maar na de wedstrijd wilden wij de bus ingaan. En toen hebben ze stukken stof hebben ze bedrenkt met olie of met petroleum. En onder de bus gegooid. Dus ze wilden die bus gewoon in brand steken. Dus ik ben wijselijk maar niet die bus ingegaan. Maar het laat wel zien dat er dus een behoorlijke agressie kan zijn bij voetbalsupporters. Ja. Ja. Maar het is ook heel gek, want we hebben ook een wedstrijd gespeeld. Een uitwedstrijd in Caïro tegen Alexandrië. En daar was geen publiek van Alexandrië, maar wij hadden 6.000, 7.000 mensen. Die kwamen altijd mee bij El-Masri.
En nou, we willen gaan beginnen. De scheidsrechter die fluit, wij zijn opgesteld. En de tegenstander mocht niet spelen van de president. Een hele andere man dan de heer Scheringa natuurlijk. Maar hij verbood de spelers om te spelen. En dat is 2 keer gebeurd. En bij de tweede keer is het dan gebruikelijk dat de tegenstander die dus wel daar stond, dat hij dan de wedstrijd met 3-0 wint. Dus wij wonnen die wedstrijd zonder dat we speelden met 3-0. Dus we kwamen nog steviger bovenaan te staan. Dan denken die 7000 mensen, die zijn kwaad en die zijn gefrustreerd. Maar die gingen in Polonaise door het stadion. Die waren zo blij dat we gewonnen hadden met 3-0 zonder te spelen. Dus dat is dan de andere kant van de medaille weer. Maar als jij nou naar die beelden kijkt en kijkt naar hoe de politie daarop treedt, wat is jouw commentaar dan? Ja, ik denk ook dat het iets met de politiek te maken heeft. Ik ben daar niet genoeg insider voor. Nee. Maar als ik dit zo zie, dan zijn daar afspraken gemaakt. Dat kan niet anders. Ja, maar Ahmed Nasser, denk je dat ook? Zeker. Ze hebben hun werk niet gedaan. Ja, nee, dat is niet. Maar de vraag is, hebben ze opzettelijk hun werk niet gedaan? Hebben ze de opdracht gekregen om hun werk niet te doen? Ja, het kan niet anders. Ik kan het niet anders bekijken, behalve dat zij eigenlijk de sporters bewust het veld lieten opbrengen. Het is natuurlijk vreemd als je de thuisclub wint met 3-1 van El Ahly, wat een hele grote club is in Egypte, dan is het normaal gesproken feest. Ja. En dat is nu gewoon omgedraaid. Ze hebben dus in feite dat als een reden gezocht om agressie te plegen. Kun je nou makkelijk, want het blijkt natuurlijk nu dat deze mensen ook echt behoorlijk gewapend waren. Met messen, met ijzeren staven en wat dan ook. Is het nu zo dat je in Egypte makkelijk een stadion binnenkomt met dat soort materiaal in je handen? In mijn tijd niet, want er zaten 2 pelotons militairen op de tribune en rondom het stadion. Ja. Dus. Als ik in Egypte ben, ga ik graag naar Cairo Stadion of Ismailia Stadion. En we worden echt uitgebreid gefouilleerd. Ja. Wij mogen niets meenemen naar het stadion. Zelfs als je een vlag meeneemt met een stok, dan wordt de stok apart. Nee, mag niet. Alleen dus maar dat is al een hele opmerkelijke kwestie dat mensen dit allemaal mee konden nemen. Het is bizar. Ja. Ja. Monique. We gaan proberen iets verder van het voetbalveld af te komen. Wat zou hierachter kunnen zitten? Wie zouden met wie afspraken gemaakt kunnen hebben? Nou ja, kijk, het is allereerst is het gewelddadiger dan ooit enige voetbalwedstrijd. Het is nooit zo extreem geweest. Dus het is heel Egypte zat met ongeloof naar de televisie te kijken. Er is ook geen alcohol in het spel of zo, want ze mogen niet drinken. Dus dat zijn allemaal dingen om in je... Want wij hebben natuurlijk wel ideeën met Feyenoord en ADO Den Haag en zo, maar zulke hooligans zijn het niet. Het is wat opmerkelijks aan de gang. 24 januari, de avond voor de 50 januari, de eerste dag dat de Egyptische revolutie een jaar geleden begon, is de noodtoestand eindelijk opgeheven. Het leger heeft dat na heel veel druk vanuit Tahrir en vanuit demonstranten gedaan. Maar er was al zo'n tamtam op de televisie van jongens, als wij een noodtoestand opheffen, dan komt het hoor, dan komt het. Sinds die 25 januari zijn er elke dag gigantische bankovervallen. Hele gewelddadige, rare, schietgrage bankovervallen. Terwijl Egypte dat niet zo kent. Dit is ook weer een volgende grote geweldsexplosie. En natuurlijk zegt het leger, kijk, zie je wat, wij moeten harde maatregelen nemen. En de noodtoestand is opgeheven, behalve voor Batagea. Dus als er bendes zijn, en dit zou je als bendes kunnen zien, dan mag de noodtoestand weer worden uitgeroepen. En er is iets anders vreemds aan. Misschien kunnen jullie nog herinneren dat een jaar geleden de woensdag van de kamelen was. Ja. Ja. Waarbij dus die kamelen op Tahrir stormden. Toen waren eigenlijk de demonstranten van Tahrir weggejaagd. En het leek erop dat de Egyptische regering weer macht over de stad kreeg. En toen zijn de ultra's, de hooligans van El Ahly, massaal naar Tahrir getrokken om gewoon het knokwerk te doen. Om gewoon tegen die bendes op kamelen, ezels en paarden te gaan vechten. Nou, wie zijn de slachtoffers van deze woensdag? Het is weer een woensdag, precies een jaar geleden. De ultra's, de leden van El Ahly, die de afgelopen jaar meer en meer politiek actief zijn geworden. Want in Egypte is er een samenscholingsverbod. Je mag geen groepen organiseren, behalve op basis van voetbal. Dus El Ahly is eigenlijk de best georganiseerde groep van wat dan ook, beter dan partijen in Egypte. En zij hebben dus steeds ook zij zijn een drijvende kracht geweest achter demonstraties tegen het leger. En wat is het eerste wat ze hebben gedaan na dit geweld? Ze zijn massaal op de straat opgegaan. Ze zijn naar de Ahly Club gegaan in Cairo, naar het Centraal Station, zoals je ook in de beelden zag, om op te roepen tegen het leger, tegen de politie. Zij waren de vijanden van het leger en het leger heeft hier eigenlijk gewoon... Nou, heel veel Egyptenaren hebben het gevoel dat ze een lesje moesten leren. Ja. En dat ze nu echt even een toontje lager moesten gaan zingen als politieke voetbalclub. Denk jij dat ook, Ahmed?
Ja, maar hooligans klinkt wat negatief. Hè. Er zijn jongens tussen die studeren bij de American University in Cairo. Ja, we zijn heel hoog opgeleid. Ja, dus het is eigenlijk een goed georganiseerde groep, dat klopt. En natuurlijk, ze hebben een belangrijke rol gespeeld in de revolutie. En ze zijn een doelwit, dit is mijn gevoel. Gisteren waren ze echt een doelwit, ook van de politie. Ja, jullie hebben ook tegen ons gevochten, dan leren we jullie les. Ja. Je moet ook niet vergeten, die kaartjes zijn voor gewone Egyptenaren best duur. Dus het zijn sowieso al wat toch middenklasse, redelijk goed geschoolde jongeren die daarheen gaan. Dat zijn niet de eerste beste buitenlui die zo'n stadion betreden. Maar het gaat hier dus, als ik het goed begrijp, over 2 dingen. Die jongens moesten een lesje geleerd worden. En de andere strategie van het leger is, zorg dat er veel onrust in het land is, waardoor iedereen begrijpt dat het leger weer een macht moet grijpen om de rust te waarborgen. Ja, kijk, je kan natuurlijk niks bewijzen. Maar ik bedoel, waarom zijn er opeens elke dag bankovervallen, terwijl en pas vanaf 25 januari... Elke dag opeens een bankoverval. Het is zo merkwaardig. En het is met gigantisch veel schietpartijen, terwijl je dat geld ook gewoon kan pakken, bij wijze van spreken. Dus er worden al grappen gemaakt in Egypte van... de staatskas gaat zo slecht. De overheid is nu maar aan het stelen geslagen. En een commentator zei, ook omdat het juist op die woensdag was... Dit incident is net zo toevallig als een trein die een vliegtuig aanrijdt. Dat vond ik wel weer zo'n mooie Arabische beeldspraak. Dus nee, maar zelfs in een badplaats Sharm el-Sheikh, een rustige badplaats, ook 2 dagen geleden was ook een overval op juwelier en een Franse toerist was doodgeschoten. Ja. Dus in feite, het is geen toeval. Dus er is een groep die zorgt voor de destabilisering, waardoor het volk denkt, we moeten maar trouw aan het leger blijven, want die kan nog in elk geval voor die stabiliteit zorgen. En de moslimbroederschap die heeft dan gezegd van dit zijn nog de overblijfselen van Mubarak. Maar ik zou willen zeggen, die overblijfselen van Mubarak, dit is gewoon leger, veiligheidstroepen die aansturen. En ik heb vandaag nog met een fan van Al-Ahli gesproken, Ahmed Mari, een vriend van mij. En die zei, de hekken werden gewoon opeens geopend. Halverwege en aan het eind van de wedstrijd, 1 keer in de pauze en 1 keer daarna, werden hekken gewoon geopend. En opeens kwamen allemaal mensen van buiten. Wij weten niet eens wie ze zijn. Misschien waren ze al helemaal niet bij die voetbalwedstrijd. Nee, hij had het gevoel dat ze van buitenaf naar binnen werden voortgejaagd. En we zagen vandaag 5 voetballers minstens. Die lieten weten, ik ga nooit meer voetballen. Kun je wel iets bij voorstellen? Ja, dit is getraumatiseerd, ja. Ik kan me wel voorstellen, ja, als je met allemaal doden in de kleedkamer zit, dan is dat een shock. De officiële reacties die waren natuurlijk toch niet mals. Ik bedoel, wie er ook verder achter zat, maar de commissaris is daar afgetreden, die verantwoordelijk is voor dat gebied. De voetbalbestuur is volledig afgetreden. Er zijn krasse maatregelen getroffen die minstens de indruk moeten wekken dat de overheid daar een zaak vindt om in te grijpen. Maar dat is toch makkelijk? Ik bedoel, denk je dat Tantawi het voelt als hij de hele voetbalbond van Egypte af laat treden? Die zit nog beter op zijn plus. Ik ben daar echt niet van onder de indruk. Daarbij, het is altijd zo dat... weet je, de volgende stap is dat ze de minister ontslaan van Binnenlandse Zaken of zo. Maar meneer Hossein Tantawi zit er nog steeds. En het leger zit er ook nog steeds. En ze gaan in juni, juli gaan ze aftreden. Maar ik moet nog maar zien dat ze ook echt achter het schermen echt verdwijnen. We zijn juist het probleem. Het leger, het militaire raad is juist het probleem in het land. En ze hebben iedereen beloofd, per 1 juni dragen wij de macht over een civiele regering. Maar dat willen ze niet. Jullie analyse is heel duidelijk en eigenlijk ook vrij uitgesproken. Die wordt vermoedelijk zo ervaren door heel veel Egyptenaren op de plek zelf. We zagen wat demonstraties op het Tahrirplein. Is dit een druppel? Is het nu zo dat... Doe een laatste voorspelling. Staat dit plein de komende dagen weer voller en nog voller? Ja, zeker. Morgen in ieder geval. Monique? Ja, ik denk het ook. En ik denk ook iets anders. Zelfs, laten we even aannemen, zelfs al zijn het gewoon voetbalrellen, dan nog heeft het politieke repercussies. Want niemand gelooft het. Mensen vinden het zo verdacht hoe de politie zich opstelde. En daarna ging het leger allemaal barricades opwerpen en gingen zij met traangas op demonstranten inslaan. En dat is ook het gevoel. Hè? Mensen zijn het zat van, waarom kunnen jullie wel op ons inslaan, maar niet dan op die relschoppers? Waarom zijn wij niet veilig? Dus ik verwacht dat het alleen maar onrustiger gaat worden de komende tijd.